Zus van Driek van de Mulder is op een zutterige morgen met zijn enorme tuf aan het rieën. Het is goed weer, het gaat allemaal goed, tot hij op een kier doorriet hem een camion voorbij en draait hij toch niet direct door rechts zeker? Hij sniet hem de weg af, dus gooit zich op het laatste moment om en schiet met tuf en al de hult in. Hij vliegt eraf, raakt nog een bumpje en komt met zijn gezicht en zijn blote arm in de broomberen terecht. En die camion, die is ondertussen allang de kloeten op. Met zijn gezicht en zijn arm vol schrammen en vol bloed komt hij uit die hult gekropen. Komt er juist op dat moment een open sportauto aan met een schoon juffrouw achter het stuur. Die stopt mij. Hola, wat is hij gebeurd? Wat is het, meneer? Hoe voelt u och? Zeg, je ziet er nog wel uit. Dat moet verzorgd worden. Kom, stap maar in. Ik woon hij direct de hoek om. Ik ben verpleegster. We kijken of je niks gebroken hebt. We wassen de allemaal schoon uit. We doen er iets op. En als het moet draaien we oude haren heen. En ik ga hem ook nog wel 3 uur klier liggen. Kom, stap maar in. Jongen, nee, zit zus. Jongen, nee, mijn vrouw, en ik kijk zo om, die vindt dat niet goed. Och, nou, een ongeluk, dat moet kunnen. Zoiets moet verzorgd worden, dat verstaat ze wel. De verpleegster laat niet na. Het is toch een ferm ding, denkt zus in zijn eigen, en hij stapt in. Ze riep naar haar huis, ze wist hem de douche, liet nog een 3 uur joggingverg, ze zet gauw koffie, en als hij in de keuken komt, verzorgt ze zijn schrammen en ze drinken een jat. Hij ziet er al veel beter uit. Merci, zei juffrouw, merci voor alles, maar mijn vrouw die, och jawel, wacht nog een beetje. Ik zal uw nek nog wat masseren, want je zult nogal een slaag gekregen hebben. En straks breng ik nog wel naar huis. Jammer, mijn vrouw, dat gaat niet zo. Och, je moet zo bang niet zien. Vertel eens, hoe is jouw vrouw? Ja, dat is juist. Ik denk, die ligt daar nog in de hult.